Ja, dan kunt u zelf nog. Ik wil de fanfare opdracht geven dat ze kunnen vertrekken. Fanfare voor natuurlijk aan ook op deze wagen. Voor zo'n rustigheid met Shaffi de eerste. Je kunt allemaal goed, we kunnen rijden jongens, dat kind onderweg. We gaan rijden. Ja, Ramon, we gaan rijden, kind onderweg. Dat kind onderweg, Ramon. Door. En deze King of Vastelovens doet. Alles is weer een beetje geregeld, zo wie het te regelen wilt. We gaan ook zorgen dat de jeugdblitz gaat snoep krijgt boven. Alles komt goed. Jeugdrood, hebben we er zin in?